Een kind? Ademhalen. Een kind Ja, ik dacht maar. over de toekomst. Dat we anders zouden moeten leven. De planeet, minder verbruik. Nee, dat is... Ja, natuurlijk. Want ik ben We hebben een gesprek, ja. Meer dan dat is het niet. Jij hebt een gesprek. Een gesprek dat jij nu besluit te beginnen. Ja. In de IKEA. Nou, niet met voorbedachte raden. Oké, ja. We doen het, ja. We doen het. Ik zeg ja. Ik zeg jou niet voor het blok. Niet? Nee. Ik had dit gemist. Het staat wel erg hard hier. Wil je misschien een glaasje Die water? peuter met die panda staart ons aan. Je hyperventileert. Niet overdrijven. Als het te veel Het is me niet te Als veel. het jammer te veel is, dan kunnen we het gewoon terug in het doosje stoppen, dekseltje erop en op slot. En dan later, wanneer je niet zo in de stress Ik zit. schiet niet in de stress. Prima, oké. Kunnen we even stoppen? Alweer? Ik moet gewoon Maar even... we hebben hier geen weken. Sorry, maar ik ben Hoezo echt alweer? even... Als wij dit gaan Maar doen... wat nou als? Wat nou als? Begin er nou alsjeblieft niet weer over. Ik begin helemaal nergens over. Ik praat alleen maar. Ik zeg alleen maar dat als, omdat. Bedoel ik niet als, omdat. Omdat wij dit doen. Ja, en we doen dit, we moet doen jij dit. je wel- Maar dat doe ik toch? Laat me even uitpraten. Moet jij je wel ontspannen, oké? Omdat het mooi hoort te zijn. Maar ik voel me top. Ja. Jij voelt je top.